Je leeft maar heel kort, maar een enkele keer. En als je straks anders wilt, kun je niet meer mens durf te leven. Kom eens. Een complete familie die officieel niet eens mag bestaan. Het is echt een prachtige voorstelling geworden. Ze heeft met zoveel ambacht een hele zware materie eigenlijk, met een bepaalde lichtheid en zelfs met een beetje humor weten te vertellen, dat eigenlijk de zwaarte echt als een soort mokerslag binnenkwam. Dat heeft ze echt wonderbaarlijk mooi gedaan. Ik werd er een beetje stil van. En dat ben ik eigenlijk nog steeds, want het is nu 3 minuten na de voorstelling. Dus ik moet ook een beetje zoeken naar woorden, omdat het zo indrukwekkend was. Ik heb een ongelooflijk mooie voorstelling gezien waar ik een beetje stil van ben. Het is natuurlijk zulke zware materie en dat heeft zij zo licht en effortless doen lijken. Het is echt een tour de force, ontroerend, mooi gespeeld. Al die schakelingen en al die personages. Ja, het is heel indrukwekkend. Fokkelien moet echt een Oscar krijgen. Ja. Soms zijn hier meer dan 25 mensen op bezoek. Persoonsbewijs, dus ik geef het maar. Dat zou iedere doodgewone moeder doen, toch? Waar ik vooral heel blij mee was dat er een hele mooie balans is tussen de ratio, dus het verhaal van de oorlog, het verhaal van het Joodse verzet. En zonder dat het te droog werd. En aan de andere kant dat het echt een hele zintuigelijke beleving is. En daar hebben ze een hele goede balans tussen gevonden. Dus het raakt ook het hart. Het doet aan het boek recht zonder dat het een weergave van het boek is eigenlijk. Dat vind ik het mooie ervan. Ik was heel erg geraakt. En het is een hele belangrijke voorstelling ook. Met echt een verhaal wat iedereen moet horen. Ik denk ook voor jongere generaties. Ik denk kom maar gewoon met die scholen kijken, want het is een hele toegankelijke manier. Ik vond het smaakvol gedaan. Daar aan de overkant, daar woonde vroeger een vriendinnetje van mij. Samen met haar zusjes. Die waren ook leuk. Die zijn nu weg. Ik vond het echt fantastisch. Ik was echt onder de indruk. Ik vind het prachtig gedaan. Het verhaal op zich is natuurlijk al zo intens en zo dramatisch. Maar hoe vind je daar een theatrale vorm voor, zodat het ook nog door één iemand te spelen is? En dat is geweldig gedaan. Het is theater puur zang, want het zet zo je verbeelding aan de gang. Doordat het allemaal met moderne kostuums gebeurt, daardoor dat het een waanzinnig creatief decor was, waarmee ze goed kon spelen, wordt het een stuk voor vandaag. Als er gevochten moet worden, moet er maar gevochten worden. Je kunt jezelf niet ontrouw zijn. Je kunt jezelf niet ontrouw zijn. We hebben gedaan wat we moesten doen, wat we konden doen. Niets meer, niets minder. Deze voorstelling blijft nog wel even in mijn hoofd zitten. Prachtige tekst, prachtig gespeeld door Fokkelien. Grote bewondering voor hoe naadloos ze schakelt. Het verhaal komt zo binnen door de manier waarop zij het brengt. Het boek zat al heel diep in mijn hart. En dit is een waanzinnige theateradaptatie. En iets wat iedereen moet zien, vooral in deze tijd natuurlijk. Mens durft te leven.